Ja, een heel goede middag. We zijn vandaag in Maastricht en we spreken met Thijs van Elk van het LIOF voor de Limburg Innovation Challenge en de Maastricht University Challenge. LIOF, wie zijn jullie en wat doen jullie? LIOF is een regionale ontwikkelingsmaatschappij. Wij zijn de regionale ontwikkelingsmaatschappij voor de provincie Limburg. Wij ondersteunen startende en jonge ondernemers met hun innovaties. En wij willen innovatieve bedrijven laten groeien. Dus zowel met investeren, financieel, als ook met business development ondersteuning helpen wij jonge en innovatieve ondernemers om hun ideeën naar de markt te brengen. Hoe staat de provincie Limburg op het gebied van innovatie ten opzichte van de rest van Nederland? Ik denk dat we met de campusstructuur, de inzet van de provincie en natuurlijk ook van LIOF, dat we daar echt wel het vliegwiel aangezet hebben. Maar het vliegwiel staat nog maar net aan. Ik denk dat we nog echt moeten doorinvesteren, nog veel energie erin moeten stoppen om die start, die basis die we nu gelegd hebben, om die verder te zetten. Ik denk dat we nog heel veel te doen hebben, zeker ook als provincie Limburg, maar dat er ook enorm veel kansen liggen door samen te werken in de regio op het gebied van innovatie. Waarom doen jullie als LIOF zijnde mee aan deze challenge? Ja, die challenge is natuurlijk voor ons een hele mooie broedplaats voor innovatie. Voor ons is het van belang om innovaties te scouten, kijken of ze vermarktbaar zijn, dus of ze naar de markt kunnen, valoriseren zoals je wil. En om te kijken of wij die bedrijven dan ook kunnen selecteren en verder kunnen ondersteunen. Dat is de ene kant. Aan de andere kant willen we natuurlijk ook studenten heel erg graag de gelegenheid geven om hun creativiteit, maar misschien ook wel hun business acumen, hun ondernemerschap, gewoon te tonen aan partijen zoals het LIOF, dat mogelijkerwijze een partner kan zijn. En als laatste denk ik dat het voor ons als LIOF belangrijk is om naar het talent van de Universiteit van Maastricht te kijken. Dus wij denken dat wij een veel grotere en sterkere verbinding naar die studenten en naar die studentengemeenschap kunnen en moeten leggen. Wat zou u de studenten willen meegeven als tip vanuit uzelf in deze challenge? Zorg dat je goed nadenkt over welke oplossing je biedt voor welk probleem. Dus kom niet met een oplossing en zoek een probleem, maar vind een relevant probleem in de maatschappij, in de markt, en probeer daar een oplossing voor te vinden.